We gingen open op de achtergrond. Ja, super chill. Ik heb even opletten. Nou, van deze weg staan we dus echt helemaal niks meer bij gewoon. Dit is dus het weggetje naar de camping, wat dus doodloopt op een gegeven moment. En hiernaast enorm tyfuszooi. Ze zijn goed bezig hier, de man. Nou, het is wel apart. Heel anders dan ik me in gedachten heb. Ook die weg er naartoe en zo, het is gewoon echt compleet anders. Maar goed. Dus komt er straks een wegversperring volgens het sms'je van Pa. Waarvoor hartelijk dank ook. Moet hier ergens een fabriekje zitten. Ik kan je niet voorstellen dat ik goed rijd, maar ja. Oké, hier stop ik eventjes. Ronald is op weg naar camping Moulineau. Die ligt circa 20 kilometer ten noorden van Nice aan de Esteron, vlak voordat hij in de Var stroomt. Dus als Ronald over de Var heeft, bedoelt hij de Esteron. We hebben 4 keer onze vakantie op deze camping doorgebracht. De eerste keer was in 1981. Toen stonden we op plaats 10 aan de bosrand. In 1984 kwamen we voor de tweede keer. We hadden toen nummer 38 vlakbij het zwembad. Dat was maar goed ook, want er was bijna geen schaduw op deze plek. In 1986 hadden we het beter geregeld. 32, de standplaats van dit jaar, heeft veel schaduw en ligt dicht bij alle voorzieningen. Het laatste jaar, 1987, staan we op 28. Een topper met veel ruimte en de hele dag schaduw. In 86 en 87 staan we met familie op de camping. Verder komen er vrienden langs waarmee we lekker bijkletsen en die we vervolgens weer uitzwaaien. De reden voor onze expeditie is dat Moulineau op last van het departement Var in 1998 is gesloten. Uit geologisch onderzoek kwam naar voren dat de helling boven de camping instabiel is. Daardoor is het risico van vallend gesteente groot. Wat dat betreft spreken de beelden voor zich. Ik ben aangekomen bij de wegblokkering die Pa heeft genoemd in zijn sms'je. Dus iets verder lopen nog dan die slagboom die ik tegenkwam. Daar is de Var met de bekende schuine muur. En ja, hierachter moet het dan zijn. Ja, een paar meter verder. Daar is hij dan. Het hek van de camping. Dicht. Maar volgens het sms van Pa was het een kwestie van eventjes doorlopen nog. En dan kan je erop. Ja, ik moet nog even door het hek heen filmen. De camping ligt een behoorlijk stuk lager, maar daar is het zwembad in ieder geval. Of wat er nog van over is in ieder geval. En als het goed is, ja, zo te zien staan nog de taakcaravans. Maar het is vanaf hier een beetje hoog om naar beneden te klauteren, dus ik loop even een eindje verder die kant op. Ja, nooit op weg gaan zonder koelende dranken, maar ik ben een eindje verder gelopen en het blijkt dat achter de camping, ja, dat is een soort privé huis of zo, staat daar. Daar ligt de camping dus ergens. Ik kan er niet op komen, of ik moet echt ja, van heel hoog naar beneden klauteren. Ik zal even kijken of dat nog zin in heeft. Daarachter ja, de Var, kun je ook goed zien vanaf hier. Wel ja,
Ik kan niet echt zien waar die strandt. Volgens mij is hij heel droog. Ja, aan de andere kant op, dat is, als ik me niet vergis, komt op een gegeven moment wel een bruggetje tegen, maar ik weet niet of ik wel zin heb om daar nog helemaal heen te lopen. Het is nog wel een behoorlijk aan, volgens mij. Dus ja, dat was het voorlopig eventjes. Ja, toch maar even doorgelopen nog naar de brug met uitzicht op ja, een stukje Alp. Ik kan niet weten waar Gillette zou moeten liggen, maar ik ben dus even ja, doorgelopen. Dit is dus een park. Ja, die kant op is Nice. Nou ja, hartstikke leuk. Dat was het. Huis. Nou, ik ben weer op de terugweg. En daar is het pleeggebouw volgens mij, van wat er nog over is. In het centrum van de camping. Dus ja, hartstikke leuk, maar ja, je ziet er voor de rest helemaal geen druk meer van. Behoorlijk dichtgegroeid allemaal. Ja, het is jammer dat ik er niet op kan komen, maar goed. Zo, toch nog een geluidje gevonden. Het lijkt erop alsof er nog mensen wonen hier. Dus misschien ben ik wel zwaar een overtreding, maar goed. Dat zie ik dan wel weer. Is de receptie geweest ooit? Een parkeerplaats. Ik loop even verder de camping op. Ik kan hem gewoon aankomen uitscheiden. Ja, volgens mij hebben we hier ergens een keer gestaan. Hier zo, op een van deze plekken volgens mij. Ja, dat klopt. Je staat ter hoogte van nummer 10, maar met de rug er naartoe. Je ziet het uitzicht vanuit de tent. Vrij vooraan de camping, maar ja, zeker weten doe ik het niet meer. Je loopt nu over de hoofdstraat richting zwembad, net als 25 jaar geleden. Ik loop even verder daar naartoe en dan ga ik weer verder. Ja, dat is er, dat was er, dat is er nu dus niet meer. Tennisbanen, pizzeria, de hele flikse bende. Ik ben nu beland bij het grote pleeggebouw volgens mij. Het toiletgebouw is in 1983 uitgebreid en gerenoveerd. De afwasbakken waren op de patio en we maakten er in 1984 en de jaren daarna volop gebruik van. Ja, dat is het. Nauwelijks meer op te houden. Het is bijna niet terug te herkennen ook. Het moet hier ergens nog een speeltuintje zijn. Ergens. Ongelooflijk. Ja. Ja, tot zo. Daar staat het winkeltje. En hier is dan ja, de plek waar het allemaal gebeurde. Restaurant. Het ultieme genot na een dag zwembad was een ijsje voor jullie en een pils voor ons op het terras van het restaurant.
En met uiteindelijk het zwembad. Hier. Kijk aan. Ik hou het kort. Dit is het dan. Het is godsheet. Dus ik ga zo meteen mijn kappen. Ik zwem helemaal de tering in mijn waterzak op. Nou ja. Ik heb wel zin in een duik eigenlijk. Nou, kijk maar maar. De groeten, hoi. Een zwembad is onmisbaar bij het klimaat van deze streek en bepaalde voor een groot deel de vakantie. We hebben er heel wat dagen in doorgebracht. Als ik me niet vergis, dan hebben we hier ergens gestaan nog. 25, 26, 27, 28, ik weet niet meer. Nou, ik loop nog even naar de rivier toe om te kijken of die dam er nog is en dan peer ik hem weer. Het is echt niet te houden, het is niet te hard hier. De rivier. Ik moet nog een eindje lopen voor het water, zo te zien. Ik herken hier ook helemaal geen ruk meer van terug, helemaal niks. Ik kan me herinneren dat daar ergens die grote dam moest zijn. En dat wij met Rob en Edwin en zo daar ongeveer zo'n hele hoge dam hebben gebouwd. De Esteron was ook een trekker van de camping. Zwemmen was niet mogelijk, maar dammen bouwen des te meer. Oom Rob heeft nog nooit zo erg zijn schouders verbrand als na een dag dammen bouwen. Jullie hadden in de voorgaande jaren al ervaring opgedaan. Dit is het dan, dit is al mijn laatste shot wezen. Ik ga hem hier even een beetje opfressen en dan loop ik weer terug naar de auto. En die rivier is natuurlijk zo vaak buiten zijn oevers getreden dat er geen steen meer overeind ligt natuurlijk van wat mensen hier ooit hebben gebouwd. Dus ik loop naar de auto toe en daarna rijd ik nog even naar Gillette. Ik dacht dat het goed is daar ergens. En dan is dat het. Aju. Goedemiddag. Bij de entree van Gillette. En van hieraf een prachtig uitzicht op de VAR. Of de Esteron eigenlijk volgens mij, die bij de VAR uitkomt en vervolgens doorstroomt naar Nice en dan in zee uitkomt. Dit is het dan, Gillette. Ik rijd er niet verder in. Het waait trouwens ook lekker hier. Ik rijd weer terug naar beneden en dan terug naar de camping.